Goeie, beste inwoners van Noord-Eerst-Friesland. Oude maandje hebben we allegear premier Rutte jaren en sissen kennen dat we in een lockdown bedarjen ont minimaal 19 januari staan. En dat is vanzelf een huddeklap voor de alle jaren. Met name voor de ondernemers, waar voor december vaak de spreekwoordelijke kers op de taart is. Voor de mensen om ons heen die het eerst binnen en die het nou krek hopen hier op wat bezitten bij de Christ. En ik voor de jonge Rijn, die het uitzeggen naar een gezellige tijd met vrienden en maten. Maar we moeten nou machinaal de kapper voor en de schouders eronder zetten. Het virus moet stoppen worden. Uw IC's rennen vol, uw zorg komt onder druk en te volle mensen komen te versterken door corona en te volle mensen kunnen oren, dringende operaties en medische behandelingen in het ziekenhuis net krijgen omdat er te volle coronagevallen binnen. Dat moet stoppen. En daarom moeten we nou machinaal onder maatregels houden. En het is ik net makkelijk. Maar ik vraag je toch om daarom mooi te werken. En misschien is het saai en somber, maar beziek je van een oor direct te wijzen. Voor de ondernemers, keep je lokaal en stiep je daarmee uw eigen ondernemers. Denk om de mensen die het eerst zijn binnen en die je kennen, een kaartje of een praatje. En denk ik om eens jongen Rijn. Bel je net voor dadelijks de politie als er een peer op de hoeken van de strutten zitten. Maar laat ze even gebeuren en als het al te mal gaat, spreek ze erop aan. Zo hoop ik dat we machinaal deze tjustere tijden van Christ terugkomen kennen. Ik reken niet op jou. Dank u wel.